We hebben een zware onderbezetting. En ja, maar kijk, Promek Mieke daar gewoon mijn collega's werken keihard. En nog steeds zorgen wij voor de veiligheid en de leefbaarheid op Aruba. Mijn collega's werken zich een slag in de ronde. En zie je dat, weet je, dus dan zie je echt een grote onderbezetting. En dat maakt dat het heel zwaar is. Zie. Maar er is ook een verantwoordelijkheid in hoe die onderbezetting is gekomen. En dat is echt omdat er jarenlang geen instroom is geweest. Toen ik hier pas ben gekomen in 2022, daar had het team 50% onderbezetting, meer dan 50%. Ik heb toen gezegd, elk jaar wil ik klassen hebben om die onderbezetting aan te vullen. En sinds dat moment hebben we elk jaar 2 klassen. Maar dat is ook het maximale wat de politieacademie aan kan. En ja, nu AWD, is de onderbezetting daar 30%. Dat is nog steeds ontzettend veel. Por ejemplo, in Nederland is de onderbezetting rond de 4%. Ik was politiechef in Nederland en met een onderbezetting die 3,7%. En daar waren mensen al kritisch. Die Akinang is 30% onderbezetting. En ze heet echt heel erg gevaarlijk. En dan moeten we het praten over de onderbezetting en wat we eraan gaan doen. Maar we moeten vooral zorgen voor continue instroom. Klassen die betaald worden. En dat moet continu worden geagendeerd. En daar moet de regering ook voor betalen. En tot die tijd proberen we creatief, als de busca solution dan creatief, om te komen tot oplossingen en nog steeds alles te doen. Maar het is heel moeilijk. Want als je mensen weghaalt op één plek, want mensen van de ene plek weghalen om naar de andere plaats te zetten, zorgt ervoor dat op de andere plek net zulke grote tekorten ontstaan. Misschien 30% onderbezetting. En dat is ontzettend veel en dat maakt het heel moeilijk om met capaciteit te schuiven of zoiets. We zijn aan het verkennen om te kijken of we zoiets kunnen organiseren. En dat is nieuw. Maar dat is een goede oplossing, dat zijn we nu ook aan het verkennen. Om te kijken hoe we snel instroom kunnen organiseren. En dus ik ben ook blij dat vanuit de regering wordt er ook in meegedacht. En vanuit de partners ook, hoe kunnen we dat organiseren. Maar dat is er nog niet morgen, hè? Dat is ook de waarheid. Nou, ik ben erg tevreden. We doen het goed als korps, operationeel gezien. En bedrijfsmatig ook. Ik heb wel een zorg. Die gaat over mensen en middelen, dus de basis, dus de capaciteit van het korps. Dan ben je gewoon de financiën, de middelen. Want we hebben een hele grote onderbezetting, zorgelijke onderbezetting die de collega's echt voelen. En aan de andere kant hebben we, naar mijn mening, te weinig middelen, dus te weinig gelden voor alles wat op ons afkomt. Tuurlijk, weet je, dingen kunnen altijd beter. Ik ben er eigenlijk met daar hoop je content op. Mijn collega's werken ontzettend hard. We hebben de nodige vraagstukken, maar in generaal, gewoon de bedrijfsresultaten. Dus we zijn heel veel bezig geweest met de landsbesluiten van collega's. Dat is echt hoop je importante Pami. We hebben bijna alle landsbesluiten geregeld. De financiële situatie van het korps is goed. Operationele resultaten ben ik erg tevreden mee. Tuurlijk kan het altijd beter. En elk slachtoffer is er één te veel. Dus het kan beter. Maar over het algemeen ben ik tevreden met hoe het gaat. Met onze opsporing en met de handhaving.